Het belangrijkste nieuws van Curaçao in het Nederlands. Extra Journaal, vers van de pers. Welkom bij Extra Journaal. Fijn dat u weer kijkt. We hebben het belangrijkste nieuws voor u op een rij gezet. We beginnen met het bericht beschermd natuurgebied verdwenen. Het is de opening van de Extra vandaag en het gaat over een gebied in Ascension. Daar vindt ontwikkeling plaats en dat heeft geleid tot vragen bij instanties voor monumenten en natuurbescherming. Onlangs bezocht een groep toeristen samen met enkele lokale bezoekers het gebied en toen schrokken ze dat het gebied was kaal gekapt. Dit gedeelte van Ascension is aantrekkelijk voor bezoekers omdat het beschermd en geconserveerd is en daarom was het opmerkelijk dat het zo kaal gekapt was. Ex heeft contact opgenomen met Uniek Curaçao, maar die kon niet veel informatie geven. Bij het ministerie van VVRP heeft een vertegenwoordiger van handhaving laten weten dat de werkzaamheden inmiddels zijn stilgelegd. En het gaat om een groot cultureel gebied. En er is een deel verkocht. De eigenaren wilden het terrein afbakenen, maar het lijkt erop dat ze ook een deel hebben weggekapt dat niet weggekapt had mogen worden. Daarom wordt het onderzocht. Beschermd natuurgebied moet natuurlijk beschermd blijven, maar wat zich precies heeft afgespeeld, dat moet nog worden uitgezocht. Statutaire problemen bij het PMP, ook dat meldt de Extra vandaag. Al enkele maanden circuleert er informatie over een situatie van ontevredenheid onder de leden van de PMP. Leden zijn ontevreden omdat ze geen officiële informatie van het bestuur ontvangen over ontwikkelingen. Zo blijkt onder andere dat er al meer dan een jaar geen algemene ledenvergadering is gehouden. En dat moet volgens de statuten van de partij. Leden hebben een brief naar het bestuur gestuurd met het verzoek om een algemene vergadering op te roepen, maar dat is nog steeds niet gebeurd. Er zijn verschillende berichten die over de partij circuleren. Eén daarvan betreft de positie van politiek leider Roetmilde Lamoni-Cecilia. Via de pers hebben leden vernomen dat zij haar ontslagbrief zou hebben ingediend, maar intern is er nog helemaal geen informatie over gegeven. En dat leidt tot veel vragen binnen de Groene Partij. Cooper overweegt aangifte Rekenkamer. Het gebeurde gisteren tijdens een vergadering van het parlement. Cooper, de minister van Financiën en van VVRP, zei dat de regering van Curaçao niet zal aarzelen om een officiële klacht in te dienen tegen de Algemene Rekenkamer bij de Accountantskamer. Dat zei Cooper tijdens de vergadering van de Centrale Commissie. Het is duidelijk dat de regering van Curaçao en de Algemene Rekenkamer ver uit elkaar liggen wat betreft het jaarverslag. En volgens Cooper is er ook een stevige confrontatie geweest en hij eist dat sommige stukken uit het rapport worden gehaald. Volgens Cooper, als het zover moet komen, dan zal hij daadwerkelijk een aangifte doen tegen de handelswijze van de Rekenkamer. Maar hij hoopt dat het niet zover hoeft te komen. Man verstopt 130.000 gulden in de grond. Ja, dat is nogal een bedrag. Die meneer, die 32-jarige man, stond gisteren voor de rechter. Het gaat om een zaak van witwassen. Volgens de aanklacht had de verdachte op die dag een bedrag van bijna €20.000, meer dan $10.000 en 71.000 gulden in zijn bezit. En dat was verstopt in een emmer onder de grond begraven. Volgens de man heeft het allemaal te maken met de verkoop van groente en fruit. Maar de geld kwam aan het licht nadat er een onderzoek was gestart naar wapens en drugs in het huis van de man. De man ontkent verder dat er iets oneerbaars is gebeurd. Hij zegt dat hij een plantage heeft waar paprika, papaya, bananen, pompoen en verschillende andere groenten en fruit verbouwt. Daarnaast leent hij geld uit, wisselt hij geld voor mensen die uit Nederland komen en heeft hij een illegale transportdienst. En ook spaarde hij geld dat hij met klusjes verdiende. Hij vertrouwt geen bank en toen de rechter vroeg waarom niet, zei hij dat geen enkele Chinees geld naar de bank brengt. Boete voor 32 vrachtwagens. Gisteren is er een controle geweest van 8 uur 's ochtends tot 12:30. Dat vond plaats bij de Winston Churchillweg en op de weg naar Westpunt. Er werden in totaal 55 voertuigen gecontroleerd. En er werden 32 processen verbaal uitgeschreven voor auto's, voor vrachtwagens. Die reden zonder het vervoerde materiaal te bedekken. Het gaat onder meer om zware voertuigen die zand, grind, stenen en grof materiaal vervoerden. Daarnaast werden nog 56 processen uitgegeven
voor onder meer het sturen zonder de juiste papieren of zonder de juiste correcte rijbewijs. Brandweer blust brand in tuin. Dat gebeurde gisteren om 2:30. Kreeg de brandweer een melding dat er een brand was aan de Holzitstraat. Daar aangekomen bleek dat er een kantoor in de tuin van een woning in brand stond. Er werd direct begonnen met de nodige werkzaamheden om de brand te blussen. Het kantoor heeft van binnen grote schade opgelopen en het lijkt erop dat een ventilator koortssluiting heeft veroorzaakt. Maar de brand is niet overgeslagen naar het huis, gelukkig. Vrouw door het lint bij het rijbewijskantoor, ook een vervelende situatie. Gisteren bij het rijbewijskantoor. Daar moest de politie komen ingrijpen omdat er een vrouw nogal luidruchtig was. En ook dreigde zij vernielingen aan te richten in het gebouw van het rijbewijskantoor. Ze was daar naartoe gekomen omdat haar rijbewijs was verlopen en zei een proefrit te willen doen om haar rijbewijs te kunnen verlengen. Toen er werd uitgelegd dat dit niet mogelijk was en ook de gratieperiode na het verlopen van het rijbewijs al was verstreken, ging ze door het lint en werd ze heel erg boos. Ze begon een felle discussie, dreigde de boel te vernielen, maar uiteindelijk heeft de politie haar gevraagd het terrein te verlaten. Wij gaan even naar een break, zonder ruzie. Tot zo, dan zijn we weer terug. Toen ik op zoek was naar een auto, heb ik eigenlijk rondjes gereden om het eiland. Mijn vader vertelde dat ze hier hele betrouwbare Chinese auto's verkochten. Dus toen ben ik ingestapt. Er was eigenlijk al direct een klik, voelde me heel erg welkom. Geen enkele vraag was te veel. Als ik tussendoor ook even appte omdat ik vragen had, werd het direct beantwoord. Hele fijne service, heel vriendelijk. Ja, ik ben heel blij mee. En voor mij heb ik vooral gekeken naar de prijs-kwaliteitsverhouding voor een auto. En Dongfeng biedt heel veel functies voor een betaalbare prijs. En dat maakt het voor mij heel erg interessant. Daarnaast heb ik ook heel veel research gedaan online. En kwam Dongfeng er ook echt als een betrouwbare goede partij uit met goede reviews. Extra in Nederland. Van Amsterdam tot Arnhem, van Groningen tot Maastricht, Extra is erbij. Volg Extra Digitaal en blijf op de hoogte van de belangrijkste ontwikkelingen in Nederland. Extra Digitaal is te zien op verschillende platforms en kanalen zoals WhatsApp, YouTube, Facebook, Instagram en ook TikTok. Wilt u ons op de hoogte brengen van een evenement of iets doorgeven? Neem contact op via WhatsApp, e-mail, Facebook of bel gewoon 06 1364 2945. Volg of abonneer je op Extra Digitaal. Klik aan en volg ons. From the field to the road. Drive like a champion. With Select Automotive. Select Automotive e Banco de Caribe está invitado na nossa primeira car show de Aya. Passa na Banco de Caribe essa linha, já sabra, 28 de março, de 10 horas ainda até com 6 horas da tarde. E será conhecido o modelo mais popular de Volkswagen, Audi, Seat, GAC e Mazda. Recebi televisão 65 inch com compra de boa auto e também desconto off cashback de 10.000 florin. Aproveitar de interesse favorável, financiamento de 7 anos e oportunidade para ser fiança com zero na mão. Não está guardado, já sabe 28 de março, na Banco de Caribe Salinha. We beginnen met een bericht van minister Middelhoff. Hij heeft opgeroepen tot samenwerking in de landbouwsector op Curaçao. Middelhoff heeft een brief geschreven aan de landbouwers van Curaçao om het belang te benadrukken van het aanleveren van actuele informatie over hun lokale productie. Deze brief maakt deel uit van de inspanningen om te komen tot een beter gecoördineerde, transparante en efficiënte landbouwsector. Volgens Middelhoff doen de landbouwers belangrijk werk, waardevol werk, maar hij wil eraan werken om te zorgen dat de landbouwsector beter georganiseerd wordt. Daarom heeft hij deze brief geschreven en ook hoopt hij dat de landbouwers daadwerkelijk aandacht hieraan besteden. Ook gaat het alleen maar om landbouwers die bij de MEO, het ministerie van Economische Ontwikkeling, zijn geregistreerd. Voor de landbouwers is het belangrijk dat ze meewerken aan een systeem dat efficiënter kan worden en daarmee beter voor Curaçao. Saba gaat luchthaven opknappen. Het is misschien wel de kleinste commerciële luchtbaan ter wereld, die op Saba. Het is een avontuur om naar te landen en te vertrekken. En nu wordt er gewerkt aan een verbetering van de taxibaan. Het vormt fase 1 van een tweefasige infrastructuurverbetering op de luchthaven. Maar niet overdag, 's avonds wordt op deze idyllische luchthaven gewerkt.
en zal daardoor geen verstoring plaatsvinden van geplande vluchten. Medische evacuatievluchten zullen tijdens de werkzaamheden gewoon door kunnen gaan. Dan Carl Ruiter, onze gewaardeerde collega, onze sportcollega. Die is bezig aan een grote reis. Volgens mij zit hij nu nog in het vliegtuig als ik het opneem, want hij gaat naar Australië toe. En die reis heeft natuurlijk te maken met het bezoek dat de nationale voetbalselectie van Curaçao brengt aan Australië. Ze spelen daar op 27 maart tegen China en op 31 maart tegen Australië. Allemaal ter voorbereiding van het WK. En Carl, als een van de weinige lokale journalisten, is daarbij. We zullen de komende tijd vaker van hem horen en op die manier een goed beeld krijgen van de verrichtingen van Curaçao. Podcast komt naar Curaçao. Ook leuk nieuws voor de mensen die van de Nederlandse podcast Kieft Jansen Egmond Gijp houden. Ik luister er zelf elke keer naar en nu komen ze naar Curaçao, dus dan kan ik ze ook nog bekijken. Dat is hartstikke mooi. Het gaat allemaal ook over het wereldkampioenschap voetbal dat op 11 juni van start gaat. Daarom komt deze podcast, Kieft Jansen Egmond Gijp, van 18 tot en met 29 mei. En dan kun je live podcast kijken. En het wordt georganiseerd door TUI en Kontiki Beach Resort. En het is een bijzondere podcast met 2 oud-internationals, Wim Kieft en René van der Gijp, spelersmakelaar Rob Jansen en schrijver Michiel van Egmond, die volgens mij niet veel gevoetbald heeft, maar het is leuk om te kijken en ze praten over voetbal. Dan gaan we nog naar internationaal nieuws. Ruim 60 doden na crash van een militair vliegtuig in Colombia. Dodental is inmiddels flink opgelopen. Het staat nu op 66 doden, zo heeft het leger gezegd. Tientallen gewonden liggen in het ziekenhuis. 4 militairen worden vermist. Het gaat om een C-130 Hercules. En die had volgens het hoofd van het Colombiaanse leger 128 mensen aan boord. 115 militairen, 2 agenten en 11 bemanningsleden. Het stortte afgelopen maandag vlak na het opstijgen neer in een landelijk gebied bij het vliegveld van Puerto Leguizamo. Dat is een plaats aan de grens met Peru. Volgens de legerchef is er geen reden om aan te nemen dat het toestel uit de lucht is geschoten, waardoor het toestel dan wel neerstorten wordt onderzocht. Wij zijn aan het einde gekomen van het nieuws, het belangrijkste nieuws in Extra Journaal. En we zijn er morgen weer. En ik hoop u ook het allerbeste. Tot ziens. Dag.